Het is deze week al vroeg druk op het sportpark van hockeyclub Venray, maar niet alleen met hockeyers. Bijna dagelijks zijn er dansers te vinden van Danshuis Venray en daar is Mirna van Rens maar al te blij mee. Ja, we zijn nu ongeveer vanaf december, vanaf de eerste lockdown dit jaar ook, zijn we thuis. En wij zijn eigenlijk gestart vrij snel met online lessen, dus onze Zoom-lessen. Iedereen vanuit thuis de lessen volgen, zowel voor de volwassenen als voor de kinderen. Dus dat was ook wel heel fijn dat we in ieder geval al iets konden doen. Maar na het bericht dat we dus de buitensport weer konden gaan oppakken, hebben we dat meteen gedaan. En we hadden natuurlijk afgelopen jaar een hele fijne samenwerking met de hockeyvereniging. Dus ik heb de telefoon weer gepakt en gevraagd, zijn wij weer welkom? En gelukkig was er weer een plekje voor ons vrij. Dus we zijn heel hartelijk ontvangen hier. En we staan weer hier dus onder onze danstent. Vanaf vorige week lessen gestart en vanaf deze week ook weer met de volwassenen in kleine groepen. Er wordt op dit moment nog niet gehockeyd, wel gedanst. Er wordt heel veel gebruik gemaakt van de hockeyclub op dit moment. Ja, je bent op een middag hier op de hockeyclub en dan is er wordt er eigenlijk niet gehockeyd. Dat begint als rond een uur of 5. En inderdaad, de dansers hebben het op dit moment als gastheer mogen we de dansers welkom heten hier op de club. Dus we zijn van hockeyclub, dansclub, handbalclub, voetbalclub geworden. En we zijn daar ontzettend enthousiast over. Ja, de handballers van Manuel, de voetballers van Lake Valley geloof ik als ik het goed heb. Doen jullie graag toch, denk ik, gastheer spelen of niet? Ja, altijd natuurlijk. Hè. Wij hebben eigenlijk als motto zeer hartelijk welkom op de club. En dat stralen volgens mij op deze manier wel uit. Door de coronamaatregelen kunnen die andere clubs die in de zaal spelen, die kunnen op dit moment hun sport niet uitoefenen. Daar zijn heel veel jeugd en jongeren door getroffen. En wij zijn dan de eerste die zeggen van als je bij ons terecht kunt, kom alsjeblieft, laat de jeugd sporten, laat de jongeren sporten. Dat is het belangrijkste voor Venray en daar staan we uiteindelijk ook voor. Er wordt ook wel gehockeyd, hè? De trainingen zijn weer opgepakt, begreep ik. Ja, het is ontzettend druk met hockey. Ja. De jeugd die hebben nog nooit zoveel getraind. Want alle coaches en trainers die zeggen van als we toch een wedstrijd, die speelden oefenwedstrijdjes. Maar als we dan toch bezig zijn, dan speel maar 3 oefenwedstrijdjes. Bij de jeugd van D tot de A-jeugd. Daar worden onderling competities gespeeld. Er wordt extra trainingen gedaan. En nu zijn ook de jonge senioren opgestart. En die gaan op 18 april gaan ze een toernooitje spelen. Back to life heet dat. Dat ze weer terug in de wereld zijn van het hockeyen. Uiteraard, allemaal coronaproof natuurlijk. Hè. Ja, superleuk natuurlijk. Maar het is ook wel uit nood geboren, toch? Ja, we zijn natuurlijk ontzettend blij dat we weer hier mogen dansen en dat we iets kunnen doen. Iedereen, zowel de docenten als onze leerlingen, als onze dansers. Maar het is natuurlijk niet ideaal. Een goede dansstudio met een goede vloer, een spiegelwand en een bar is eigenlijk wel noodzakelijk om lessen de kwaliteit te geven die ze moeten hebben. Dus we hopen dat dat snel genoeg ook weer mogelijk is. Maar vooralsnog richten we ons op het conditionele gedeelte en lekker te dansen, weer plezier terug te krijgen. Dus dit is een heel mooi alternatief.